Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En dat begint bij de stranden. Want gisteren was natuurlijk sprake van hoge golven, ruwe zee. En dat leidde tot ernstige schade aan de stranden. Dat meldt de Extra vandaag dat de hoge golven aanzienlijke schade hebben veroorzaakt aan vooral de stranden in het zuidwesten van het eiland. Bibi Constantia is in de Extra aan het woord gelaten en hij benadrukt dat er veel werk moet worden verricht en dat moet eigenlijk al volgende week beginnen. Vooral bij Playa Piscador is weer werk aan de winkel omdat de pier is vernield en het strand vol ligt met grote stenen. Ook zijn er op verschillende stranden vissersboten vernield door de ruwe zee. In Boca Sami ging dat met 5 boten mis. Verder moeten er werkzaamheden worden verricht op Lagoon, Jeremy, Daiboy, Santa Cruz, Westpunt en Groot en Kleine Knip. En al eerder genoemde Boca Sami en Playa Piscador. Vandaag geldt trouwens nog steeds code geel, dat betekent ruwe zee. Reactie op Enya-rapport duurt langer. Dat heeft de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties, Alexandra van Huffelen, gisteren in het Nederlandse parlement, de Tweede Kamer, gezegd. Ze zegt dat er een definitief akkoord moet komen, maar dat kan nog enkele weken duren. Deze week was er een bijeenkomst met experts die over de overeenkomst praten. Dat gingen met de vertegenwoordigers van de regering van Curaçao, Sint Maarten, van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten en ook van de ministeries van Financiën. Die hebben gekeken naar het Enya-akkoord. En Nederland moet daar nog zijn of haar goedkeuring aan geven. Het gaat over een groot akkoord waarvoor de komende 30 jaar Curaçao en Sint Maarten 30 miljoen gulden per jaar in een fonds moeten stoppen. Alleen op die manier is het gegarandeerd dat de pensioenhouders van Enya de komende jaren, decennia, hun pensioen blijven houden. Van Huffelen weet dat het belangrijk is, maar wil de tijd nemen voordat ze met een definitief oordeel komt. Aandacht voor overvallen op toeristen. Ja, dat is een zaak die gisteren veel aandacht kreeg in het parlement. Om te beginnen enkele cijfers. In 2023 waren er 288 gewapende overvallen op Curaçao. Of in ieder geval overvallen waar mensen een aangifte van hebben gedaan. 68 daarvan betroffen toeristen. En dat is een hoog aantal. Dat zei Ramon Jung namens de MFK. En ook Gibi Doran namens diezelfde partij voerde het woord. Hij zei dat een overval op toeristen een overval is op je eigen land. Als Curaçaoënaars toeristen overvallen, brengen ze daarmee hun eigen land grote schade toe. Toeristen brengen veel geld in het laadje, het is goed voor onze economie en als je die overvalt, valt dat weg. Daarom pleit hij voor hogere straffen. Meer aandacht voor de jeugd, dat zei Miguelangelo Lo Martinez van de partij CEM. Die zei dat hoger straffen niet het middel is om de atraco's en de overvallen op toeristen tegen te gaan. Vorming van de jeugd, aandacht voor de mensen die nu al in de gevangenis zitten, wat ze gaan doen als ze daaruit komen. Hij zei dat de huidige minister in ieder geval veel naar de gevangenis gaat wat dat betreft. Maar hoge straffen alleen helpt niet, dan kom je in een negatieve spiraal terecht. We moeten investeren in de jeugd, aldus Lo Martinez. Flinke stijging toerisme in januari, ja, dat is een beetje een vervolgverhaal hierop. Maar het toerisme op Curaçao blijft stijgen. Ook in januari kwamen weer heel veel toeristen aan ons eiland. Meer dan 60.000. En dat is een stijging van 27% ten opzichte van januari vorig jaar. Het heeft natuurlijk te maken met de vliegtuigen van KLM, Corendon en TUI die vanuit Nederland komen. Nederlandse bezoekers blijven de grootste markt. 12% toegenomen ten opzichte van vorig jaar. En er kwamen in januari meer dan 22.000. En als je dan verder kijkt, komt 31% van het aantal toerisme uit Noord-Amerika en 20% uit Zuid-Amerika. En het grootste deel dus uit Europa en vooral Nederland. Let op kinderen tijdens carnaval. De periode van carnaval is aangebroken. In ieder geval de optochten. Vanavond in ieder geval Altina Parade en de komende dagen zullen we veel optochten kunnen zien. Maar Bosdi Juventud heeft aangifte gedaan, heeft de bevolking opgeroepen om verstandig om te gaan met kinderen. Let op kinderen tijdens carnaval.
Want de organisatie die al jarenlang strijdt tegen kindermisbruik zegt dat ouders soms te makkelijk met hun kinderen omgaan. Er zijn illegale kinderdagverblijven die vooral tijdens carnaval zeggen: breng je kind maar hier. Maar vaak zijn ze helemaal niet in staat om de kinderen een goed en schoon en veilig onderkomen te bieden. Ook worden soms zomaar kinderen bij vriendjes of vriendinnetjes laten logeren, terwijl de ouders die ouders van dat kindje helemaal niet kennen. Wees verstandig, wees niet te makkelijk. Je kind is een kostbaar goed en wees er ook tijdens carnaval heel voorzichtig mee, aldus Bosti Hubentut. En dan gaan we naar honkbal, want Curaçao heeft verloren van Venezuela. Het zag er zo goed uit in de halve finale van de Serie del Caribe. Stond Curaçao op een gegeven moment met 2-0 voor. Maar uiteindelijk hebben we verloren met 6-2 van Venezuela. En dat betekent dat in dit honkbaltoernooi Venezuela tegen de Democratische Republiek, Dominicaanse Republiek, in de finale staat. En Curaçao speelt vanmiddag om 4 uur voor de derde plaats tegen Panama. Veel nieuws, even een break en daarna nog meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUMI. Es único na Curaçao. Por el año 2016, nós tínhamos a planta de bloque mais grande de Curaçao, 1500. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloque e clenco na diferente color e forma. Dan gaan we naar Bonaire, want daar heeft deze week iets bijzonders plaatsgevonden. De leden van de eilandsraad hebben een excuusbrief ondertekend. Dat deden ze omdat ze het niet eens zijn met uitlatingen die gedaan zijn door de interim-griffier. Arjen de Wolf, die had eerder in een radio-uitzending gezegd dat Saba vers bloed nodig heeft om inteelt te voorkomen. In de brief die alle 9 leden van de eilandsraad hebben ondertekend, wordt nadrukkelijk afstand genomen van de uitspraken van de interim-griffier. Diens woorden worden door de briefschrijvers needlessly offensive to the Saba people genoemd. We sincerely apologize to the people of Saba for this. De Wolf zelf heeft nog geen publiekelijk excuses hierover aangeboden. De eilandsraadsleden zeggen dat ze met deze ondertekening een signaal hebben afgegeven dat ze het niet eens zijn met de uitlatingen. Wat verder de gevolgen zijn en of er nog gevolgen zijn, is niet duidelijk. Dan gaan we naar Curaçao, want we hebben in de afgelopen periode vaker aandacht besteed aan de eindejaarscampagne van Funmiles. Nou, gisteren kregen de winnaars hun prijzen uitgereikt en dat zag er interessant uit. De hoofdprijs, een Toyota Yaris Cross, ging naar Gideon Noor. Hij kreeg naast zijn auto ook een autoverzekering en benzinetegoedbonnen. Maar er zijn ook cruise trips uitgegeven. Er zijn 200.000 Funmiles van MCB aan een prijswinnaar uitgegeven. En Ilonka Marchena kreeg 1 minuut gratis winkelen bij Van den Twil Supermarkt. Er werd flink meegedaan aan deze campagne van Funmiles. Dus het is interessant om te zien wie de prijzen gewonnen heeft. Dan gaan we naar internationaal nieuws. Dan gaan we naar Haiti. Een totaal ander onderwerp, maar erg tragisch. Want het land was al in de greep van de criminaliteit. Maar deze week lijkt het nog erger te zijn geworden.
5 doden zijn er gevallen bij botsingen met de politie tijdens protesten, maar dat is alleen maar op 1 dag. Er vallen veel doden, er wordt heel veel gevochten en dat legt het land helemaal lam. Tegelijkertijd wordt er steeds meer gedemonstreerd tegen premier Ariel Henry en de manifestanten willen dat hij aftreedt. Sinds maandag, zoals gezegd, is de onrust alleen maar toegenomen. Duizenden mensen in de stad en de rest van het land die eisen dat Henry aftreedt. Ze gaan de straat op met wapens. Er wordt geschoten met de politie. Er wordt onderling geschoten. En de positie van de premier wordt alleen maar wankeler, zou je eigenlijk kunnen zeggen. Haiti is het armste land van het westelijk halfrond en is al jaren in beroering. Gewapende bendes hebben delen van Haiti overgenomen en er is sprake van bruut geweld. De economie en het openbare gezondheidssysteem werkt nauwelijks meer, is in puin, zo melden vele internationale persbureaus. Er wordt geschoten op de politie schiet terug en er is veel aandacht internationaal voor de treurige situatie. Dat ziet u ook op deze beelden, maar een oplossing heeft momenteel nog niemand. Dit was Extra Journaal. Wij zijn er dinsdag pas weer, want maandag is er natuurlijk carnavalsrust. We hebben de komende dagen veel carnavalsoptochten op Curaçao. Ik wens iedereen heel veel plezier ermee. Dinsdag melden we ons weer met het vervolgnieuws. En ik hoop dat u er dan weer bij bent. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.